Ja, het staat op jullie lijf geschreven. Ja, het staat op ons lijf geschreven, ja. Wij hebben een leuke live spreuk, EK 88. Dus de laatste prijs die grote prijs die ze gewonnen hebben. En we hopen over 2 jaar dat ze het EK in 2012 gaan pakken in Polen-Oekraïne. Wij kijken terug op een geweldige WK, want wij hebben het geluk mogen hebben dat we op ieder heel groot feest hebben mogen staan van 538. We stonden voor de wedstrijd we in een rij, 4 keer. We hebben 3 keer in Museumplein mogen doen, ook de huldiging. Met alle spelers en Guus Meeuwis en Gerard Joling, noem het maar op. Ja, voor ons kan het niet meer kapot. En we hebben ook nog leuk voetbal gezien, dat hadden we niet vergeten. Ja. Nederland heeft gewoon redelijk gevoetbald. En daardoor hebben ze de finale gehaald. Als ze echt op de aanval waren gegaan, dan waren ze gewoon geslacht volgens mij. En misschien dat we nu hieruit geleerd hebben en dat kunnen combineren in de aankomende 2 jaar tot een vloeiend spel en ook goed verdedigen. En dat we dan wel gewoon iedereen op topniveau zien. Ja, tot onze grote verbazing hebben wij natuurlijk onze Vuvuzela uitgebracht in augustus 2009. Wij zaten tv te kijken en ineens zeiden we tegen elkaar, hey, daar moeten we eigenlijk iets mee. Dat was op de Confederations Cup met die Vuvuzela. Uitgebracht, op nummer 13 gestaan in top 100. Uitgekomen voor het WK in België en in Duitsland. En vorige week werden we gebeld dat hij in Japan uitkomt. Of is uitgekomen. Nou, dat is toch helemaal geweldig. Gerard is gelijk op cursus Japan gegaan, maar toen heb ik verteld, hij komt gewoon Nederlands uit in Japan. Ja. Hij was al begonnen, hè? Ik zat al op cursus, maar ja, toch heel gauw de remmer op, want ja, dat was niet nodig. Nou, de zomervakantie is gewoon werken en we gaan altijd het najaar op vakantie. Dus dan gaan we naar Turkije. En ja, we gaan nu gewoon genieten van dit succes en we gaan kijken of we er een zomerrit van kunnen maken van een helikopter, Gerard. Ja.